pink. I meaning Pink the singer, not Pink clothes. She said if ever. Ja, nog 2 wat van. Ja. Gaan we snel op gaan. Right! Ik verdien het niet. Kom eens schreeuwen. 1, 2, 3. Focus. Oh, waar kak hy dan? Swear me die swear. Het zijn nu guys wat in de film. Ja, hy jumped too much. Ja, je moet Kom Rudy, kom wys vir hulle. Glide. Dan gaan jullie klomp piesbaggers niet weg, ja. Ek sal van daar agteraf aan. Ja. Kom, ons leer je. Kom, Rudy. Corno is hier. Nou sien bang. Die man gaat... Je ziet het, holle. Kom, oude moeren.